inzendingen uit alle hoeken en gaten van de provincie. En echt van lui was het ook niet echt van verwacht. Ik ga Huub Keulers neer mij staan uit Ubersberg. Dag. Hoi Ruud. En de stuurders zich ja verhand het instrumentaals ken dat dan ook en zo. Wat is het verhaal daarachter? Want als uitvoerend artiest zie ik alvast Wiel Keulers Kersensemble. Dat is in 1974 begonnen. Toen had mijn pa, inmiddels overleden, het idee om in de mis, hoe geen muziek in wordt, met mijn toenmalige bandje, eerste bandje van net 16 jaar, wat kerstliedjes te spelen. En dat is een traditie gebleven tot op de dag van vandaag. Ja. We hebben gisteren ons 40 jaar jubileumconcert gehad in een uitverkocht Montagnard in Ubersberg. Het was top. Ja, dat wordt top. En nu kunnen we dus wel met nieuw materiaal. Dat werd dus nog aangevuld. Ja, dat is nu. Het is redelijk nu. Roger had het nummer geschreven. Eigenlijk voor op de cd wat we uitgebracht hebben. En het is inderdaad een instrumentaal nummer. Ja. Vongen vier dat moet je hun kennen, want het komt uit Limburg en het klinkt Limburgs. En het is Limburgs. Gewoon even dan naar de schrijver, naar Roger toe. Roger, kerstliedjes schrijven, is dat 10 ding? Zit ze er gans in of moest ze dat echt even aanboren, zeg maar? Creatief gezien. Ja, dat moet ze even aan wennen. Het is natuurlijk wat we vandaag al eerder gehoord hebben. Een bepaald seizoen in het jaar. En dan gaat ze zich op vuur bereiden. En de sfeer moet het dan... Uit dat nummer moet de sfeer blijken. Of dat nu carnavalsmuziek is, of lentemuziek, of zomerse muziek. Kerstmis is ook zo'n sfeer en zo'n seizoen. En ik ben daar even voor gaan zitten, maar het had goed gelukt. Nou, en die schreef ze dit in augustus dan of zo? Of? Ja, dat begint al op dit met. September, augustus, september. Je nachdem het vordert, heb ze er meer tijd voor nodig. Maar ja, dat tijd moest ik gewoon wel nemen daarvoor, ja. Ja. Nou ja, vooral het is besproken, vooral het ook nog de jury geschikt van instrumentaal nummer. Wat vinger van ja, gewoon doe eens achter ze. Dus dit is het Wiel Keulers Kersensemble in Inksley, zo heet het liedje. Heren, schönen dag, dankjewel. Dankjewel. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ik heb heel even getwijfeld, want het is eigenlijk ook wel een heerlijk liedje om zo overheen te kallen. Maar ja, dat kan je natuurlijk niet maken. Hè. Dat kan ik niet maken. Nee, ik zie ze al meteen wiezen met de vingers. Nee, blijf er vanaf. Ik doe er verder helemaal niks met. Dan was Wiel Keulers en het kersensemble uit Ubersberg met En Eng Slee. Zometeen gaat we natuurlijk weer met het